heren. Nee, u bedoelt Martin Bosma, dat is onze eigen NOS'er. Martin. Ik wilde namelijk vragen waarom dat de NOS eigenlijk de realiteit verliest en steeds dezelfde rode neuzen op één lijn heeft. En dat wij helemaal niets kunnen inbrengen. Het zijn grote salarissen. En het zijn de sleutelfiguren om de Partij van de Arbeid en GroenLinks eigenlijk stand te doen houden. Dus wat gaan we daaraan doen? Martin, wat gaan we daaraan doen? Nou ja, wat we eraan gaan doen, kijk, u zegt heel veel rode neuzen. Helaas, die kunnen we vanuit Hilversum niet allemaal eraf hakken. Hoewel ik het met heel veel plezier zou doen. Oh, ik zie Clary Polak daar liggen. Nee, ik hou op, geen fantasie. Maar wat we wel kunnen doen, is gewoon er veel minder geld naartoe sturen. Gewoon zorgen dat er elke maand heel veel minder geld uit de kraan daar naartoe rolt. Zodat we die publieke omroep gewoon eens flink kleiner kunnen maken. Want die cultuur die kun je niet veranderen. Die cultuur die is er 30 jaar lang ingeslopen. Linkse baasjes hebben linkse mensen in dienst genomen. Vaak mogen ze dan hun eigen hoofdredacteuren kiezen. Die zijn ook weer hartstikke links. En zo blijft dat circus zichzelf voortzetten. En die salarissen, ja, dat kunnen ze doen. Want ze krijgen gewoon elk jaar een envelop met geld van meneer Plasterk. En als je maar voldoende leden hebt, dan krijg je gewoon elk jaar lekker die envelop. Dus daar moeten we in gaan snijden. En mijn idee is van ja, zo'n Matthijs van Nieuwkerk, die verdient zoveel meer dan meneer Balkenende. Laten we gewoon het geld dat hij meer verdient dan de Balkenende-norm gewoon weghalen bij het geld wat de VARA elk jaar krijgt. Ja, nee, we gaan. Dat snap ik. De salarissen. Misschien dat je nog even iets kan zeggen. Nou, de salarissen, dat zeg ik. Laten we dat geld aftrekken op het geld dat zij krijgen van meneer Plasterk elk jaar. Ja, meneer. Ik kom even, als u mij halverwege tegenkomt. Voor wie heeft u een vraag? Goedenavond. Voor wie heeft u een vraag? Voor Hero Brinkman. Goedenavond.